En dat is min nice voor SC Heerenveen, die het het ijsfeest had. Het is hier op een dag, de spelers worden gepresenteerd en daar komen duizenden mensen op aan. Maar de directeur van de club had zwaar. Dat komt door de crisisheffing die de Kunduz-coalitie van 2013 invieren wil. Daarin staat dat werkjouwers bij salarissen hoger dan €150.000 een heffing betalen matten van 16%. Een grutpad van de voetbalspelers en de staf zit boven dat bedrag en dus moet Heerenveen vast meer belasting betalen. Deze maatregel die is betocht om hele grutterskouders die zwiere lasten te dragen litten. En dat kan wel bij multinationals. Als er 10 kopstukken bij Unilever zitten die 1 miljoen verdienen, dan is dat maar safvolle promiel op een totale begrutting. Of op een totale personeelslast. Bij u is het voortdurend 60% van de begrutting. En ja, bij u komt die klap dus heel erg goed aan. Die kosten zullen maar waarom werkende kracht invierd worden en kunnen net meer opvangen worden in de begrutting voor het komende seizoen. Daarnaast zullen ook de kosten van politie-inzet erop berekend worden. Nevens Veenstra worden de voetbalclubs hier toch onevenredig getroffen.